Goedemiddag gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook alle die nu of later online met ons verbonden zijn en in het bijzonder alle gasten deze middag. Fijn dat u er bent. Van harte welkom. Het is vanmiddag een bijzondere dienst, er worden 4 kinderen gedoopt. En de voorganger deze middag is onze eigen predikant, dominee H.M. Mulder. Het thema voor de dienst is de zegen van de heilige doop. En we lezen daarbij uit Gods woord, Matthäus 28, de versen 16 tot en met 20 en artikel 34 uit de Nederlandse geloofsbelijdenis. Na de dienst is er gelegenheid om de doopouders Gods zegen toe te wensen. We sluiten dan af in de consistorie, ze gaan hier voor de preekstoel staan en als u via dit pad aankomt lopen, dan kunt u via de andere paden de kerkzaal weer verlaten. Ik heb nog 2 andere mededelingen. De collecte deze dag is tijdens de dienst voor Pniel Media. En de bankcollecte, die kunt u op de bekende wijze overmaken. Dat is voor de algemene kosten van de kerk. En ik herhaal nog even 2 andere mededelingen van deze ochtend. Morgen, beleven en welzijn, van 7:30 tot 8:30 is het gebedsuur. En komende dinsdag van 7 tot 8 is de verkoop van de collectemunten. We gaan nu zingen, Psalm 66, vers 8. Dat is de schoolpsalm die de kinderen op school hebben geleerd. En de kerkenraad, die wenst u een gezegende dienst toe. Verheft uw hart tot God. Onze hulp en onze enige verwachting is in de naam van de drie enige God. In de naam van God de Vader, die verkiest. In de naam van God de Zoon, die verlost. En in de naam van God de Heilige Geest, die vernieuwt. Geliefde gemeente, genade zij u en vrede van God onze hemelse Vader. Door Jezus Christus de Heere, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen.
Vanmiddag een doopdienst. Een dienst waarin de trouw van God heel nadrukkelijk naar voren komt. En dat blijkt ook uit de psalm die we nu gaan zingen. Want zijn trouw en waarheid houdt haar kracht tot in het laatste nageslacht. We zingen psalm 100, het vierde vers. Vanmiddag belijden we ons geloof en vervolgens zingen we uit psalm 87, daarvan vers 3 en ook vers 4. Belijdt u het in uw hart, in jouw hart, met mij mee. Ik geloof in God de Vader, de Almachtige, Schepper van de hemel en van de aarde. En in Jezus Christus, zijn enige geboren Zoon, onze Heere, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, nedergedaald tot in de hel. Maar op de derde dag weer is opgestaan uit de dood, opgevaren naar de hemel, waar hij zit aan de rechterhand van God de Almachtige Vader, van waar hij komen zal om te oordelen de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest. Ik geloof één heilige, algemene, christelijke kerk, de gemeenschap der heiligen, vergeving van de zonden, wederopstanding van het lichaam en een eeuwig leven. Amen. Thank you.
Voordat we samen het formulier gaan lezen voor de heilige doop, zullen we in ons gebed tot de Heer onze God gaan. Zullen we samen bidden. Heren, wij zoeken uw aangezicht. U heeft ons genodigd in uw huis. U bent het die ons deze dag geeft en ons deze dienst schenkt. U bent het die ons al heel veel gegeven hebt. Mogen we in het bijzonder ook zien in Jolijn, Nina, Noor en Elias. We zullen straks de kerkzaal worden binnengedragen. En ze mogen het teken en zegel van uw verbond ontvangen. We danken u, Heren, dat u leven heeft laten ontstaan. Dat het mocht ontwikkelen in de moederschoot. Dat geboren mocht worden. Dat u Hendrik en Danine, Martijn en Willemieke, Martijn en Rianne, Gijsbert en Marleen gezegend hebt. Uit uw hand hebben ze een kindje mogen ontvangen. En Heer, het is hun verlangen dat hun kindje niet alleen ontwikkelt en groot wordt en een plek krijgt in deze samenleving. En dat het een plek krijgt hier in de kerk. Maar ook dat ze gestempeld mogen zijn door uw genade. Door wat u belooft. En Heer, dat mag vanmiddag in het bijzonder toch ook centraal staan. En geef ons dan een goede dienst. Zegen de doopouders met hun kinderen. Zegent u hun familie en vrienden. Zegent u ons als we hier misschien al jaren naar de kerk gaan. Of dat we hier voor de eerste keer zijn. Of misschien wel voor de eerste keer een kerkdienst bezoeken. Sinds een lange tijd weer een keer erbij zijn. Heer, wij vragen u, wilt u ons zegenen? Of we nu een taak hebben in deze dienst. Misschien wel wat extra belangstelling krijgen. Of dat we gewoon zitten. En meezingen. En op ons in laten werken. Heer, geef ons zo allemaal uw zegen. Zegent u deze dienst. Laat alles in goede orde verlopen. Zegent u de kinderen bij de oppas, bij de parel. Geef dat ook daar de trouw van uw verbond zichtbaar mag zijn en blijven. Zegent u diegene die er misschien vanmiddag wel graag bij hadden willen zijn, maar vanwege allerlei redenen die keuze niet gemaakt hebben. Heer, zegent u ze als ze ook op afstand deze dienst mogen meebeleven. Heer, zijn doopdienst is iets zegenrijks. En we bidden u, Heer, om de vervulling van uw belofte voor de kinderen die vanmiddag het teken en zegel ontvangen, maar voor ons allemaal, Heren, zoals we dat water mogen zien, geef dat zo ook uw bloed ons reinigt van alle ongerechtigheden. Heren, zegent u ons als we zelf gedoopt zijn en we ervaren veel geloofstwijfel. Geef dat we juist ook uit die machtige belofte van u in de doop hoop en houvast mogen putten. Heren, wilt u ons laten zien wat de doop betekent als we misschien een beetje met de rug naar u toestaan en in ieder geval er niet uit leven? Zegent u ons als grootouders, als ouders, in het voorgaan, in het leven met u? Zegent u ons als gemeente daarin, ook als we misschien hier zitten met een bepaald gevoel, omdat de weg voor ons anders liep in het leven? Omdat de kinderzegen ons niet gegeven is, omdat kinderen, ja, die doop van u, dat ja-woord van u, niet beantwoorden met hun ja-woord. Heer, u weet hoe kwetsbaar we zijn als mensen. En daarom kijken we op naar u. Ze misschien ook tijdens een dienst als deze een geliefde moeten missen. Ze het graag met elkaar hadden meegemaakt. Zegent u ons als we in verwachting zijn. Zegent u ons, Heer, als we misschien denken aan het leven wat er was in de moederschoot, maar toch anders liep. Wees ons nabij, Heren, in het opvoeden van onze kinderen. Als dat ook ingewikkeld kan zijn. Als er soms extra zorg nodig is. Heren, wees nabij. Schenk ons vanmiddag een dienst waarin we gebouwd mogen worden in het geloof. Laat opnieuw geboren worden. Versterk wat u zelf heeft gewerkt. En geef dat we mogen groeien in de genade en kennis van uw Zoon, onze Heiland, de Heer Jezus Christus. Ja, we bidden u dit in zijn naam. Amen. Wil ik graag met u het formulier gaan lezen. U kunt op de beamer
meelezen als je dat wilt. De hoofdsom van de leer van de heilige doop omvat de volgende drie delen. In de eerste plaats zijn wij met onze kinderen in zonde ontvangen en geboren. Daarom zijn wij mensen op wie de toorn van God rust, zodat wij in zijn rijk niet kunnen komen, tenzij wij opnieuw geboren worden. Dat leert ons de ondergang in en de besprenkeling met het water. Daardoor wordt ons de onreinheid van onze ziel aangewezen. Zo worden wij opgeroepen om een afkeer van onze zonde te hebben, ons voor God te verootmoedigen en onze reiniging en zaligheid buiten onszelf te zoeken. In de tweede plaats betuigt en verzegelt ons de heilige doop de afwassing van de zonden door Jezus Christus. Daarom worden wij gedoopt in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. Als wij gedoopt worden in de naam van de Vader, betuigt en verzegelt ons God de Vader dat Hij met ons een eeuwig verbond der genade opricht en ons tot zijn kinderen en erfgenamen aanneemt. Daarom wil Hij ons met al het goede verzorgen, al het kwade van ons weren, of dat kwade voor ons doen meewerken ten goede. Als wij gedoopt worden in de naam van de Zoon, verzegelt ons de Zoon dat Hij ons wast in zijn bloed van al onze zonden en ons in de gemeenschap van zijn dood en opstanding inlijft. Zo worden wij van al onze zonden bevrijd en rechtvaardig voor God gerekend. Als wij gedoopt worden in de naam van de Heilige Geest, verzekert ons de Heilige Geest door het heilig sacrament dat Hij in ons wonen en ons tot leden van Christus heiligen wil. Zo wil Hij ons schenken wat wij in Christus hebben, namelijk de afwassing van onze zonden en de dagelijkse vernieuwing van ons leven, totdat wij uiteindelijk in de gemeente van de uitverkorenen in het eeuwige leven geheel rein een plaats zullen ontvangen. In de derde plaats, omdat elk verbond twee kanten in zich heeft, worden wij door God, door middel van de doop, opgeroepen en verplicht tot een nieuwe gehoorzaamheid. Dit betekent dat wij innig verbonden zijn met deze enige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Hem vertrouwen en liefhebben met heel ons hart, met heel onze ziel, in heel ons denken en met al onze krachten. Verder dat wij ons van de wereld afkeren, onze oude natuur doden en in een nieuw godvrezend leven wandelen. En wanneer wij soms uit zwakheid in zonde vallen, moeten wij aan Gods genade niet twijfelen en ook niet in de zonde blijven liggen. De doop is immers een zegel en ontwijfelbare getuigenis dat wij een eeuwig verbond der genade met God hebben. Hoewel onze kleine kinderen dit alles niet begrijpen, mogen we hen toch niet van de doop uitsluiten. Want zonder dat zij het weten, hebben zij ook deel aan de verdoemenis in Adam. En zo worden zij ook, zonder het te weten, in Christus weer tot genade aangenomen. Immers, wat God zegt tot Abraham, de vader van alle gelovigen, geldt ook voor ons en onze kinderen. Ik zal mijn verbond maken tussen mij, u en uw nageslacht na u, al hun generaties door, tot een eeuwig verbond, om voor u tot een God te zijn, en voor uw nageslacht na u. Hetzelfde verklaart Petrus met deze woorden. Want voor u is de belofte en voor uw kinderen, en voor allen die veraf zijn, zoveel als de Heere onze God ertoe roepen zal. Daarom heeft God vroeger bevolen de kinderen te besnijden. Deze besnijdenis was een zegel van het verbond en van de gerechtigheid van het geloof. Zo heeft ook Christus de kinderen omhelst, de handen opgelegd en gezegend. Omdat onder het nieuwe verbond de doop in plaats van de besnijdenis gekomen is, behoort men de kleine kinderen als erfgenamen van het Rijk van God en van zijn verbond te dopen. De ouders hebben de plicht hun kinderen bij het opgroeien hierin uitvoeriger te onderwijzen. Zingen we nu met elkaar uit Psalm 105, het derde vers. En onder het zingen van deze psalm zullen de dopelingen worden binnengebracht. Thank you.
opdat wij deze heilige instelling van God tot zijn eer, tot onze troost en tot opbouw van de gemeente mogen bedienen, laten we zijn heilige naam aanroepen. Almachtige en eeuwige God, u hebt naar uw streng oordeel de ongelovige wereld die geen berouw toonde met de zondvloed gestraft. Maar u hebt de gelovige Noach met zijn achten in uw grote barmhartigheid behouden en bewaard. U hebt de verharde farao met heel zijn volk in de Rode Zee verdronken. Maar uw volk Israël daar droogvoets doorheen geleid, waardoor de doop wordt aangeduid. Wij bidden u, pleitend op uw grondeloze barmhartigheid, dat u deze kinderen in genade wilt aanzien. En door uw Heilige Geest in uw Zoon, Jezus Christus, wilt inlijven. Omdat zij met hem in zijn dood begraven worden en met hem mogen opstaan in een nieuw leven. Hun kruis in de dagelijkse navolging van Christus blijmoedig mogen dragen en hem toegewijd zijn met waarachtig geloof, vaste hoop en vurige liefde. Omdat zij dit leven, dat toch niet anders is dan een voortdurend sterven, door uw genade getroost mogen verlaten. En dat zij op de jongste dag voor de rechterstoel van Christus, uw Zoon, onbevreesd mogen verschijnen. Door hem, onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u en de Heilige Geest, een enig God, leeft en regeert in eeuwigheid. Amen. Wil ik jullie verzoeken om van jullie zitplaatsen op te staan. Geliefden in de Heere Christus, u hebt gehoord dat de doop een instelling van God is om aan ons en ons nageslacht zijn verbond te verzegelen. Daarom moeten wij de doop met dat doel en niet uit gewoonte of bijgeloof gebruiken. Opdat het dan openlijk bekend wordt dat u zo gezind bent, zult u van uw kant op de volgende vragen oprecht antwoorden. Ten eerste, beleidt u dat onze kinderen, hoewel ze in zonde ontvangen en geboren zijn, en daarom aan allerlei ellende, zelfs aan de verdoemenis onderworpen zijn, toch in Christus geheiligd zijn, en daarom als leden van zijn gemeente behoren gedoopt te zijn? Ten tweede, beleidt u dat de leer die in het Oude en Nieuwe Testament en de artikelen van het christelijk geloof vervat is en in de christelijke kerk al hier geleerd wordt, de ware en volkomen leer van de zaligheid is? Ten derde, belooft u en neemt u voor uw rekening deze kinderen, van wie u vader en moeder bent, bij het opgroeien in deze leer naar uw vermogen te onderwijzen en te laten onderwijzen? Wat is daarop uw antwoord, vader en moeder van Eik? Wat is daarop uw antwoord, vader en moeder de Lange? Ja. Wat is daarop uw antwoord, vader en moeder Ravenhorst? Ja. Wat is daarop uw antwoord, vader en moeder Verwoerd? Ja. De doop wordt ook wel een merk- en veldteken genoemd. Dat gaan we straks lezen in het artikel uit de Nederlandse geloofsbelijdenis. En dat deed me denken aan iets dat een poosje geleden plaatsvond hier in Veenendaal. De avondvierdaagse. 5.500 mensen doen eraan mee. En dus heel veel scholen doen er ook aan mee. Nou, wellicht gaat er een moment komen dat jullie ook daarin mee moeten lopen. En als je dan bij het verzamelpunt aankomt, dan ben je heel blij dat er van die banieren zijn. Dat je aan de kleuren en aan de logo's kan zien, oké, dat is de school en dat is de klas waar ik naartoe moet. Eigenlijk zou je kunnen zeggen, de doop is ook zoiets. Het is een banier, een merk, een veldteken, waarbij de Heere zegt, ik beloof je dat ik je wil vergeven, dat ik als een vader voor je wil zorgen. En de kerk is eigenlijk een banierhouder. Met dat jullie kinderen gedoopt worden, wordt er eigenlijk gezegd, jullie horen erbij. Helemaal bij deze gemeente, helemaal bij zijn volk. En ik wens jullie dan ook van harte God zegen om daarin voor te gaan. En voor ons als gemeente ligt er ook een taak. Want houden wij die banier omhoog? Is onze gemeente en is onze rol in de gemeente zo
dat onze kerk een vindplek is, ook voor de nieuwe generaties, om God te leren kennen. Zullen wij daar naar staan? Zodat deze jonge kinderen die we nu ook al horen, dat die straks, als ze groter zijn, het lied dat we nu gaan zingen, ook van harte meezingen. We zingen samen het lied, Abba Vader, u alleen, u behoor ik toe. Na de doopsbediening zingen we zo mogelijk staande Psalm 105, het vijfde vers. Hier staat: Joanna, Aline, Willemijn van Eyck, ik doop u in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. Voor jou de tekst uit Psalm 105, vers 1. Loof de Heere, roep zijn naam aan. Maak zijn daden bekend onder de volken. Nina Noelle de Lange, ik doop u in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. Jouw de tekst uit Psalm 105, vers 2. Zing voor hem, zing psalmen voor hem. Spreek aandachtig van al zijn wonderen. Noor Ravenhorst, ik doop u in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. En voor jou de tekst uit Psalm 105, vers 3.
Beroem u in zijn heilige naam. Laat het hart van wie de Heere zoeken zich verblijden. Elias, Jacob verwoerd, ik doop u in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. Jouw tekst uit Psalm 105, vers 4. Vraag naar de Heere en zijn kracht. Zoek zijn aangezicht voortdurend. Amen. Zullen we samen tot God gaan. Almachtige en barmhartige God en Vader, wij danken en loven u dat u ons en onze kinderen door het bloed van uw geliefde Zoon, Jezus Christus, al onze zonden vergeven hebt. En dat u ons door uw Heilige Geest tot leden van uw enige geboren Zoon en zo tot uw kinderen hebt aangenomen en ons dit met de heilige doop verzegeld en bekrachtigd. We bidden u ook door hem, uw geliefde Zoon, dat u deze gedoopte kinderen door uw Heilige Geest altijd wilt regeren. Omdat zij christelijk en godvrezend opgevoed worden en meer en meer groeien in de Heer Jezus Christus. Geef dat ze zo uw vaderlijke goedheid en barmhartigheid, die u hen en ons allen hebt bewezen, zullen belijden. En alle gerechtigheid onder onze enige leraar, Koning en Hoge Priester, Jezus Christus, leven en moedig tegen de zonde, de duivel en heel zijn rijk strijden en mogen overwinnen. Dan zullen zij u en uw Zoon, Jezus Christus en de Heilige Geest, de enige en waarachtige God, eeuwig loven en prijzen. Om Jezus wil. Amen. Zingen we nu samen Psalm 17, het derde vers.
Jongens en meisjes, ook heel fijn dat jullie er vanmiddag bij zijn. Heel vaak laat ik een plaatje zien, hè? Maar dat plaatje hebben jullie al gezien. Misschien denk je plaatje al gezien. U heeft helemaal geen plaatje laten zien of de kinderen bij al meegenomen nu. Nee, dat klopt. En toch heb je het plaatje al gezien waar het vanmiddag over gaat. Want je hebt net toch ook gezien dat dopen? Daar gaat het vanmiddag ook over in wat we gaan lezen. Daar gaat het vanmiddag ook over in de preek. Over dat de Heere God dit aan ons gebiedt. Dat Hij heel graag wil dat wij dat zien, dat wij dat ervaren. En dat zoals dat water van buiten over ons hoofdje gaat, dat de Heere zo van binnen ons ook wil schoonwassen. Een nieuw hart wil geven. Daar gaat het vanmiddag over. En daarom lezen we nu eerst uit Matteüs 28. Waarin we de opdracht van de Heer Jezus lezen, onder andere om te dopen. Matteüs 28, vers 16 tot en met 20. En de 11 discipelen zijn naar Galilea gegaan, naar de berg waar Jezus hen ontboden had. En toen zij hem zagen, aanbaden zij hem, maar sommigen twijfelden. En Jezus kwam naar hen toe, sprak met hen en zei: Mij is gegeven alle macht in hemel en op aarde. Ga dan heen, onderwijs al de volken, hen dopend in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest, hun lerend alles wat ik u geboden heb, in acht te nemen. En zie, ik ben met u al de dagen, tot de voleinding van de wereld. Amen. Dat is de opdracht om te dopen, lazen we net. We lezen nu een artikel uit de Nederlandse Geloofsbelijdenis. We zijn bezig met een serie over de Nederlandse geloofsbelijdenis. De vorige keer hebben we wat vooruitgegrepen. Het ging over de Heilige Avondmaal met artikel 35. Nu lezen we met elkaar artikel 34. En vervolgens zingen we de inleiding op de verkondiging uit Psalm 78, vers 3 en vers 4. En de kinderen die nog niet naar de parel zijn gegaan, maar wel naar de parel willen, die mogen tijdens het voorspel van de psalm daar naartoe gaan. Leest u met me mee, artikel 34. Wij geloven en belijden dat Jezus Christus, die het einde van de wet is, door het vergieten van zijn bloed een einde gemaakt heeft aan alle andere bloedstortingen, die men zou kunnen of willen doen tot verzoening of voldoening voor de zonden. Hij heeft de besnijdenis die met bloed geschiedde afgeschaft en in plaats daarvan het sacrament van de doop ingesteld. Hierdoor worden wij in de kerk van God opgenomen en van alle andere volken en vreemde godsdiensten afgezonderd om geheel aan hem toe te behoren, wiens merk en velteken wij dragen. Dit dient ons tot een getuigenis dat hij eeuwig onze God en onze genadige Vader zal zijn. Zo heeft hij geboden al de zijnen te dopen in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest, met water alleen. En geeft ons daarmee te verstaan, evenals het water waarmee wij overgoten worden en dat bij besprenging op het lichaam van de doopeling zichtbaar wordt, de onreinheid van het lichaam afwast. Zo bewerkt ook het bloed van Christus hetzelfde binnen in de ziel door de Heilige Geest. Het besprengt haar en zuivert haar van zonde en doet ons van kinderen des toorns herboren worden tot kinderen van God. Niet dat dit door het uitwendige water geschiet, maar door de besprenging met het kostbare bloed van de Zoon van God, die onze Rode Zee is, waar wij doorheen moeten gaan om te ontkomen aan de tirannie van Farao, dat is de duivel, en in te gaan in het geestelijke Kanaan. Zo geven de dienaren van hun kant ons alleen het sacrament en het zichtbare teken. Maar onze Heere geeft wat het sacrament beduidt, namelijk de onzichtbare genadegaven. Dat wil zeggen, hij wast onze zielen, zuivert en reinigt ze van alle onreinheden en ongerechtigheden. Hij vernieuwt onze harten en vervult ze met alle vertroosting en geeft ons een waarachtige zekerheid van zijn vaderlijke goedheid, terwijl hij ons de nieuwe mens aandoet en de oude met al zijn werken uitrekt. Hierom geloven wij dat wie tot het eeuwige leven wil komen, slechts eenmaal gedoopt moet worden met de enige doop, zonder die ooit te herhalen. Want wij kunnen ook niet tweemaal geboren worden.
Deze doop immers is niet alleen van nut, zolang het water op ons is en wij hem ontvangen, maar gedurende ons gehele leven. Hierom verwerpen wij de dwaling van de wederdopers, die niet tevreden zijn met de enige doop die zij eenmaal ontvangen hebben, en die bovendien de doop van de kleine kinderen der gelovigen veroordelen. En wij geloven daarentegen dat men hen behoort te dopen en met het teken van het verbond te verzegelen, evenals de kleine kinderen in Israël besneden werden op grond van dezelfde beloften die aan onze kinderen gedaan zijn. En Christus heeft zijn bloed waarlijk niet minder vergoten om de kleine kinderen der gelovigen te wassen dan dat hij dat gedaan heeft voor de volwassenen. Daarom behoren zij het teken en sacrament van wat Christus voor hen gedaan heeft te ontvangen, zoals de Heere in de wet gebood en kort nadat zij geboren waren deel te doen hebben aan het sacrament van het lijden en sterven van Christus door het offer van een lam dat een sacrament was van Jezus Christus. Bovendien doet de doop aan onze kinderen hetzelfde wat de besnijdenis deed aan het Joodse volk. En dit is de reden waarom de heilige Paulus de doop de besnijdenis van Christus noemt. Tot zover. Na de verkondiging zingen we uit Psalm 81 en daarvan vers 11 en ook vers 12. Ik ben de Heer, ik ben uw God die heilig, ijver voor mijn eer. Ja, met die God mag je aankloppen, dat is wat hij wil, want hij zegt, opent uw mond, eis van mij vrijmoedig op mijn trouw verbond. Psalm 81 vers 11 en 12, na de verkondiging.
De vorige keer ging het over het heilig avondmaal. Het was het thema voor de preek, de zegen van het heilig avondmaal. Nu gaat het over de heilige doop en is het thema de zegen van de heilige doop. Drie punten als structuur voor de preek. We kijken allereerst naar bevel, vervolgens naar betekenis en in de derde plaats naar beleving. Het bevel, dat is het bevel van de Heer Jezus. Want zo lazen we ook in ons artikel, zo heeft Hij geboden al de zijnen te dopen in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. Bevel van Jezus. De betekenis voor de kerk. Er staat in ons artikel, hierdoor worden wij in de kerk van God opgenomen en van alle andere volken en vreemde godsdiensten afgezonderd, om geheel aan Hem toe te behoren, wiens merk en velteken wij dragen. En dan ook de beleving voor ons persoonlijk. We lezen onder andere dit. Zo geven de dienaren van hun kant ons alleen het sacrament en het zichtbare teken. Maar onze Heere geeft wat het sacrament beduidt, namelijk de onzichtbare genadegaven. En er worden daar een heel aantal dingen bij genoemd. Dat is als structuur voor de preek van vanmiddag. Gemeente van onze Heer Jezus Christus, u hier vanmiddag aanwezig, doophouders, gasten, u ook als u op afstand verbonden bent, je hebt allerlei soorten verwijderaars. Je hebt stickerverwijderaar, vlekkenverwijderaar, kun je soms als nodig hebben als je kinderen hebt, insectenverwijderaar, groene aanslagverwijderaar, graffitiverwijderaar, lijmverwijderaar, make-upverwijderaar. Ja, je hebt ontzettend veel verwijderaars, maar je hebt geen doopverwijderaar. En dat is goed nieuws. Dat is ontzettend goed nieuws. Als je even bedenkt wat de doop betekent, is dat een machtig, geweldig nieuws. Zeker als je dat zet in het licht van wie wij zijn, is dat geweldig. De doop kan niet verwijderd worden. Natuurlijk kun je denken, hoe bedoel je dat? Dat water is intussen al opgedroogd hoor. Het is toch ook maar water? Daar zie je later helemaal niks meer van. Blijft toch niks van over? Ja, dat klopt. Maar het klopt ook niet wat je denkt. Want inderdaad, dat uiterlijke teken, daar zie je straks niks meer van. Dat is verdwenen. Maar dat waar het water naartoe wijst, dat is niet verwijderd. Dat blijft bestaan. Dat kun je niet uitgummen. Dat teken en zegel van Gods verbond, dat zit er als het ware op gegraveerd. Voor God in ieder geval wel. Ook al denk je misschien van niet. Daarom lazen we net ook, deze doop is niet alleen van nut zolang het water op ons is, maar gedurende heel ons leven. Of je nu 8 weken bent, 8 maanden, 8 jaar of misschien wel 88 jaar. Als u gedoopt bent, als wij gedoopt zijn, dan kun je dat dus niet uitwissen. Dat teken en zegel, dat echtheidskeurmerk van Gods verbond, dat zit er dan op gegraveerd. En dan mogen we daarmee leren omgaan zoals, nou, misschien wel zoals Luther. Of zo'n Luther bekend dat hij de duivel vaak sterk ervaarde in zijn leven. En dat hij zei, ga weg duivel, ik ben gedoopt. God heeft zijn hand op mijn leven gelegd. En volgens andere overleveringen zou hij met houtskool in zijn werkkamer geschreven hebben. Ik ben gedoopt. Om daaraan herinnerd te worden. Dat hij weet dat dat blijft bestaan, de betekenis daarvan. Ja, het is Gods bevel dat zoiets op ons leven wordt gezet. Het is de Heer Jezus, we lazen het net, in Matthäus 28... als een van zijn laatste woorden voor hij naar de hemelvaart deze opdracht geeft. Ga dan heen, onderwijs al de volken, hen dopend. Ik kan het ook anders vertalen met, terwijl u heen gaat, onderwijs door hen te dopen. En zo ook het artikel. Zo heeft hij geboden al de zijnen te dopen. En als de Heer Jezus dit dus als opdracht geeft, zo vlak voordat hij naar de hemel vaart, dan staat dat niet los van alles wat er daarvoor al staat in de Bijbel.
Dat kun je niet losspellen. Het is niet zo dat de Heer Jezus nu in één keer wat nieuws bedenkt van nou, dat is misschien wel mooi. Maar dat staat helemaal los van wat er daarvoor was. Nee, net als bij het Heilige Avondmaal, zo zagen we vorige week, heeft dit te maken met wat ervoor gebeurd is. Kijk, bij het Heilige Avondmaal wordt dat ingesteld door de Heer Jezus tijdens de Pascha-maaltijd. Die maaltijd waarin mensen vieren dat God bevrijdt uit Egypte. De Heer Jezus zegt, nu mag je dat vieren op een nieuwe manier. Niet alleen bevrijding uit Egypte, maar bevrijding van zonde, van schuld. Van alles wat tussen jou en God instaat. Zo is dat bij de doop ook. Daarom stond er ook in artikel 34, wij geloven en belijden dat Jezus Christus, die het einde van de wet is, door het vergieten van zijn bloed een einde gemaakt heeft aan alle andere bloedstortingen. Dus het markeert iets nieuws, omdat er in de periode daarvoor naar uitgekeken werd. En als u het goed vindt, dan wil ik daar graag toch iets meer van zeggen vanmiddag. Daar de ruimte voor nemen. Om iets te laten zien van hoe reiniging, hoe vergeving, hoe onderwerping een plek kregen. Als het gaat over reinigingen, dat water reinigt, ja, dan is dat in het Oude Testament ook een belangrijk thema. In Leviticus 11 tot en met 16 wordt er uitgebreid op ingegaan. Wanneer een mens onrein is. Als je een kadaver aanraakt. Als je in aanraking komt met iemand die onrein is. Of als je bloed vloeit. Als je een ernstige huidaandoening hebt. Een onrein object aanraakt, onrein dier. Dan ben je onrein en dan moet je dus je wassen. Je reinigen. Zodat je weer verder kan. Sommige reinigingen duurden één dag. Anderen hadden langere perioden nodig. En de gedachte daarachter was, God had zijn volk bevrijd uit Egypte, hij ging met ze mee, dat ze niet alleen uiterlijk zorgden voor reiniging, maar dat daarin zichtbaar werd dat zij een volk van God waren en dat wat van buiten gebeurde ook binnenin moest gebeuren. Reiniging van het hart. Dus dat was bekend. Je zag het ook als je de tempel binnenkwam. Als je de tempel binnenkomt, dan stond er een groot koperen wasvat. En voordat de priesters aan de slag konden, moesten ze zichzelf daar eerst wassen. Je mag niet zomaar bij God binnenkomen. Die hele tempeldienst, al die offerwetgeving, die reinigingswetgeving, die laat zien, God wil een verbinding met ons, maar het gaat niet automatisch. Er is een soort breuk. Er is een kloof die moet worden overbrugd. En zo wordt er geofferd. Elke dag werden twee dieren geofferd, minimaal. En dan nog alle andere offers. Jongetjes werden besneden. Allemaal tekenen, allemaal gebruiken, die duidelijk maakten, God zoekt verbinding, maar het kan alleen maar van zijn kant komen, want van onze kant is er reiniging nodig. En het was wachten op het grote offer. Maar in het je onderwerpen aan die gebruiken, in je handen wassen, in de rituelen, in het meedoen met de offers, liet je merken. Heer, als u dan die God bent die zegt, ik ben de Heer uw God. Ik ben de God die bevrijdt. Als u zo bent, dan onderwerp ik me aan u. Dan wil ik niets liever dan van u zijn. Want ik kom erachter, zeker in die reinigingen en in het leven met u, ja, dat ik eigenlijk helemaal niet bij u kom. Dat ik het niet waard ben om bij u te horen. Maar u komt naar mij toe. En u geeft me genade. En met dat het volk de jongetjes besneed, de offers bracht, lieten ze zien. Wij willen bij deze God horen. Bij de Yahweh. Bij de Heere die zo goed en genadig is. Dat spreekt dus op de achtergrond mee. En zo zien we dat in het Oude Testament. En op weg naar het Nieuwe Testament worden er ook gedoopt. Letterlijk mensen gedoopt. Want ja, je kunt je voorstellen, als God zo goed is voor zijn volk. En als heidenen dat zien, dat ze zeggen, maar dan willen wij ook bij deze God horen. Ja, wat doe je dan? Nou, dan was er de proselietendoop. De proselietendoop was de doop van een heel gezin. Stel je voor dat een vader en moeder besloten, wij willen geen heiden meer zijn, we willen dat hele leven afleggen.
Wij willen horen bij de God van Israël. Ja, wat gebeurde dan? Dan werden ze als gezin gedoopt. Als teken, wij leggen ons oude heidense leven af. En we willen bij deze God horen. Schokkend was het, om het begin van het Nieuwe Testament te lezen, dat Johannes de Doper zei, bekeer u en laat u worden gedoopt. Ja, maar heidenen worden gedoopt, als ze erbij willen horen. Wij toch niet? Nee, jullie ook. Bekeer u en laat u dopen, want de gezalfde komt. Laat je dopen, laat daarmee zien dat je beseft, ik ben niet rein voor God. Ik heb als een heiden geleefd. Maak je klaar om de zaligmaker, de Christus, te ontmoeten. En dat is allemaal in de geschiedenis gebeurd. En toen kwam de Heer Jezus. En hij liet zich dopen. Die mensen gingen onder in het water van de Jordaan, als het ware vies. En al het vuil kwam erin. En zij kwamen er schoon uit. Maar de Heer Jezus ging erin als een schoon wit laken. En al dat vuil van de zonde werd opgezogen door hem. Hij kwam als het lam om de zonde te vergeven. En dat waar we naar werd uitgezien, naar werd vooruitgewezen in het Oude Testament. Maar Johannes de Doper het volk voorbereiden. Dat wordt in hem volbracht. Want onze Heer Jezus geeft zijn leven. Hij roept het is volbracht. En als hij dan naar de hemel gaat, en daar is als het lam dat staat als geslacht, dan is hij daar ons ten goede. Maar voor hij ging, zegt hij dus als die zaligmaker, waar lang naar uit werd gezien, die dat werk volbracht heeft, ga dan heen, doopt alle volken. Ga naar alle volken, onderwijs hen allemaal en doop ze allemaal. Dan mag je dus hier in dit bevel van de Heer Jezus het kloppende hart van de zaligmaker horen. De zaligmaker die zegt, ik weet van al die mensen dat ze eigenlijk tegenwoordig net zo leven als toen bij de zondvloed. Toen had ik alle reden om de mensheid weg te doen. Die reden heb ik nu nog. Maar ik hou zoveel van die mensen dat ik liever zelf ten onder ben gegaan dan dat zij ten onder zouden gaan. En daarom, om de mensen te redden, om ze zalig te maken, heb ik die kloof overbrugd. En is het de hand van de Heere die als het ware de wereld overgaat en op mensen komt en zegt, ik wil mijn hand op je leven leggen. Niet alleen maar Israël, niet alleen maar dat volk, maar alle volken. Zo mogen wij dus vanmiddag in de doop het kloppende hart van de zaligmaker horen. Wij doen dit niet omdat wij dit zo zelf bedacht hebben. Natuurlijk, we spreken met elkaar over de vorm en over hoe we dat precies doen. Maar ten diepste doen we dit, omdat er een zaligmaker is. Zo zeker, die zegt, zo zeker als je dat water ziet, zo zeker wil ik je zonden vergeven. En hij is daarin de eerste die het initiatief neemt en u ons de opdracht geeft. Wat een wonder. Wat een genade toch. Dat God zijn hand uitstrekt naar jullie kind. Dat is toch machtig. Naar jullie. Naar ons. Laten we naar de betekenis gaan. Het bevel komt dus van de Heer Jezus. Hij is de eerste. Dan de betekenis. En dan lazen we net. Hierdoor worden wij in de kerk van God opgenomen. Komen we als daar op het erf van het verbond en worden wij van alle andere volken en vreemde godsdiensten afgezonderd, krijgen we afstand, om geheel aan hem toe te behoren, wiens merk en velteken wij dragen. Dus met dat we die doop gezien hebben, is dat een teken en zegel van de Heere God, die zegt, je hoort bij mijn volk, jij hoort bij mij, dus je hoort ook bij mijn gemeente. Jij hoort bij de pelgrims die onderweg zijn naar mijn toekomst. Je wordt als het ware erbij genomen bij die groep die voorgesorteerd is op het leven met God. Nu nog beperkt, maar straks volmaakt. Je wordt afgezonderd, apart gezet. Afstand krijg je daardoor.
van de heidenen, van een leven zonder God. Ja, de Heere God die laat dus in de doop zien wat ik nou wil, wat nou mijn verlangen is. Dat is dat je bij mij hoort. Dat je totaal, helemaal, volledig je aan mij overgeeft. Ja, zoals een soldaat. We lazen net over het merk- en veldteken. Nou, een soldaat die heeft ook tekenen. Als je hem ziet lopen in zijn kledij, dan zie je, hij hoort bij dit land, hij hoort bij dit leger, hij hoort bij deze eenheid. En dan komt het natuurlijk ook wel op aan, als de Heere wil dat wij bij hem horen, hoe leven we? Kijk, zo'n soldaat kan natuurlijk een prachtig uniform dragen en iedereen kan zeggen, die hoort bij dit koninkrijk, bij deze legereenheid en die staat hiervoor. Maar wat als die militair zich misdraagt? Wat als die militair zich niet eervol opstelt? Als u gedoopt bent en u hebt belijdenis gedaan, bent u militair in dienst van Christus. Dat geldt voor ons als ouders en voor ons als gemeenteleden. En hoe dragen wij dat? Als de betekenis is dat de doop betekent je hoort erbij, willen wij er ook bij horen. En zetten wij ons ook op die manier in, met lek en gebrek, zeker. Maar is het ons verlangen om daarnaar te staan? Dat deze ouders, als kinderen op een gegeven moment een bepaalde leeftijd krijgen, dat ze denken, nou pa, maar die zijn niet interessant. Dat er dan andere ouders zijn hier in de gemeente, die misschien, andere leidinggevende, die dan misschien wel invloed hebben. En die ook kunnen helpen om bij dat volk te horen. Ja, als je dit hoort, dan zou je bijna kunnen denken, Oké, nu moeten deze ouders hun kinderen gaan drillen. Gaan als op een militaire manier. Dus militaire gehoorzaamheid. Ja, zo werkt het niet, hè. Maar achter deze betekenis is het belangrijk om te zien wie hij is en wie ik ben. Het is belangrijk om te zien wie hij is. Waarom? Hij is alwetend. Hij kent u, jou en mij. Hij is almachtig. Hij kan doen waar onze handen tekortschieten. En hij is vol liefde. En om dat dus te bewijzen, heeft hij de zwaarste strijd geleden. Wat denkt u dat het voor hem was toen hij bloed zweette in Gethsemane? Wat denkt u dat het voor hem was om te hangen aan het vloekhout in de duisternis? Hij is het die de opdracht geeft. Hij die de duivel al heeft overwonnen. Er was een zware weg. Een diepe weg. Maar hij heeft dat gedaan. En als hij dan zegt, met zijn doorboorde handen, ik wil u, ik wil jou, ik wil jullie zo graag bij mijn volk hebben. Ja, dan kan het natuurlijk wel eens zo zijn dat een kind denkt, nee, ik wil niet knuffelen. En dat het kind dan zich dan loswurmt, maar eigenlijk niets liever wil dan dat je als papa of mama erachteraan komt en toch die kleine knuffel, toch? Het is hij die zegt, ik wil zo voor jou zijn. En als ik dan ook naar hem kijk, dan denk ik, jongen. En als ik dan kijk naar mezelf, ja, dan laat die doop zien dat ik gewassen moet worden. En als je langer met de Heer leeft, dan besef je dat ook wat beter. Ik kies vaak mijn eigen weg. Ik ren graag bij God vandaan. Ik maak graag mijn eigen keuzes, zoals Adam en Eva. Als Abraham en Jacob ook hebben gedaan. En David en Salomo. Ik kom erachter dat ik geneigd ben om mijn eigen pad uit te stippelen en het op mijn manier te doen zonder God. Wij lijken op het kleine kind. Kleine kind, dochter van haar moeder. Een poosje geleden zag ik een post op Facebook van haar moeder. En haar dochtertje had een papiertje geschreven en ze maakte daar een foto van. En er stond dit. Het dochtertje schreef, lieve mama, ik ben even naar de speeltuin. Ik kom pas terug als u het goed maakt. En als u dat niet doet, dan is het niet mijn schuld. Ik vind wel eten, want ik heb mijn spaarpot mee. Groetjes van, en dan de naam erachteraan. Tja, het begint in ieder geval met lieve mama. Maar het kind roept dus moeder ter verantwoording. U bent het probleem in mijn leven, u heeft ervoor gezorgd
Een moeder die waarschijnlijk ook zorgt voor eten, drinken, bed, school, alles. En het kind zegt, maar ik krijg het wel met mijn spaarpot hoor. Ik heb u echt niet nodig. Ik kan het zelf wel. Ja, hoe het verhaal precies afgelopen is, weet ik niet. Maar ik vermoed dat dat kind binnen haar bevattingsvermogen op het punt gekomen is dat ze toch al moest erkennen, ik zat er een beetje naast. Maar wij kunnen daar toch ook wel eens achter komen. Dat je momenten hebt in het leven, of soms hele perioden misschien wel, dat je denkt, ik red het wel zonder God. Ik heb mijn eigen spaarpot. Mijn geld, mijn gezondheid, wat ik kan, mijn opleiding, mijn werk. Tja, als u het dan goed wil maken, prima, maar ik leef mijn leven. Want u bent het probleem. Hij ontneemt daarmee God zijn eer. En je beseft niet dat je dan de ondergang tegemoet gaat. Want zoals dat water van buiten op de hoofdjes kwam net, zo hebben wij die reiniging van binnen nodig. En misschien mag dat vanmiddag wel bij je landen. Voor het eerst of opnieuw. Of misschien denk je wel terug, terwijl je dit luistert, aan dat moment dat het bij je begon te landen. Dat je nu vanmiddag kan zeggen, ja, ik was al zo'n kind. En ik ben weggelopen en ik dacht het wel te redden met mijn spaarpot, maar op een gegeven moment, ik had niks. En dan voel je vanmiddag aan je voorhoofd en dan denk je, oh ja, die doop is niet uit te wissen. Dat water is misschien wel opgedroogd, maar God heeft dat beloofd. Zou het ook bij mij kunnen? Ja, zo zeker als dat water over de hoofdjes ging, zo zeker belooft de Heere God het aan die kinderen, aan de ouders, aan ons allemaal. Echt, God belooft het en wat hij belooft, dat doet hij. Machtig toch, of je als kind gedoopt bent of als volwassene. Artikel 34 zegt, dit dient ons tot een getuigenis dat hij eeuwig onze God en genadige Vader zal zijn. Eeuwig. Nu en morgen. Op die dag dat je vreugde hebt, op die dag vol verdriet. Op die dag dat je alles denkt te begrijpen, op die dag dat je er niks van snapt. Eeuwig. Onze genadige Vader wil hij zijn. En zo komt hij naar ons toe vanmiddag. En hij zegt, mag ik zo voor je zijn? Mag ik zo voor je zorgen? Ik ken al je gedachten. En ik weet hoe vol je spaarpot zit. Maar mag ik zo, als Vader, voor je zorgen? Mag ik je reinigen? Ja, jou. Ja, u. Artikel 34 staat ook. De Heer Jezus geeft ons daarmee te verstaan. Evenals het water waarmee wij overgoten worden. En dat bij besprenging op het lichaam van de doopeling zichtbaar is. De onreinheid van het lichaam afwast. Zo bewerkt het bloed van Christus hetzelfde. Binnen in de ziel door de Heilige Geest. Hij wil ons schoonmaken. Zo zeker als je dat water ziet. Zo zeker reinigt het bloed van Jezus Christus ons van alle zonden, van alle ongerechtigheden. Zo genadig is de Heere. Wie zou dan, als de Heere zo doet, dan nog wegrennen? Wat een genade toch, van de Heere. Ja, we zagen het bevel. Kloppende hart erachter, de betekenis, maar dan ook de beleving. Misschien ligt het aan mij, maar soms lijkt het bij de doop toch vooral een beetje te blijven steken in de schattigheidsfactor. Wat schattig, die kleine kindjes. En ja, het is schattig. Maar het schattigheidsgehalte van zo'n jong gezin is natuurlijk niet genoeg. Het is ook niet genoeg om te weten dat God zulke rijke beloften heeft. Het is van belang dat wij dat gaan beleven, dat dat ook werkelijkheid wordt in ons leven, dat dat zichtbaar wordt. Want zo werd ons net ook voorgehouden. Heel Israël ging door de Rode Zee. Maar niet heel Israël kwam in het beloofde land. Het merendeel kwam om vanwege hun ongeloof. We moeten niet vanmiddag tevreden zijn met te zeggen, dat was nou schattig, dat was mooi om te zien en fijn dat God zo is en klaar.
Er moet bekering in ons leven zichtbaar worden. Dat is wat de Heere wil. En bekering is dat er steeds meer zichtbaar wordt dat je bij die handen van de Heere blijft. In Romeinen 6 schrijft Paulus, wat zullen wij dan zeggen? Zullen we in de zonde blijven? Omdat de genade toeneemt? Dat je gewoon maar blijft zondigen en zegt, ja, de Heer heeft ook daarvoor zijn werk volbracht. Nee, dat kan niet. Volstrekt niet. Hoe zullen wij, die met betrekking tot de zonde gestorven zijn, nog daarin leven? Of weet u niet dat wij allen die in Christus Jezus gedoopt zijn, in zijn dood gedoopt zijn? Wij zijn dan met hem begraven door de doop in de dood. Opdat evenals Christus uit de doden is opgewekt tot heerlijkheid, zo ook wij in een nieuw leven zouden wandelen. De Heere wil dat, ons van binnenuit veranderen. Hoe dan? Hij komt als het ware met zijn handen vol met genadegaven. Onzichtbare genadegaven, zegt artikel 34. En dan worden er heel veel dingen opgesomd. Wat dan? Hij wast onze zielen. Hij zuivert en reinigt ze van alle onreinheden en ongerechtigheden. Dus er vindt reiniging plaats. Als dat wat God belooft in de doop in ons leven ook werk beleefd wordt, dan vindt er dus reiniging plaats. Grote schoonmaak. Dan moeten er dus dingen anders. Dingen die niet bij God horen, moeten dus weg. Dingen die vuil zijn, daar ga je tegen strijden. Als hij je ervan reinigt, kun je toch niet in blijven liggen. Wat nog meer, hij was niet alleen, maar hij vernieuwt onze harten. En vervult ze met alle vertroosting. En geeft ons waarachtige zekerheid van zijn vaderlijke goedheid. Dat is wat de Heer doet. Vernieuwd. Vervuld. Merken we dat? Als je nou terugkijkt in je leven. Merk je dat God jouw hart vervult? Dat je hart steeds meer overloopt van liefde voor hem. Dat je een nieuwe blik krijgt op dingen. Hij vernieuwt je hart. Zodat, naast dat je soms je oude ik hebt. En dat hij verlangt naar het verkeerde. Dat er ook een verlangen is om vervuld te worden met hem. En dat je niet in onzekerheid blijft leven. Van, och, zou de Heer mij genadig willen zijn. Maar daar waar de Heer uitwerkt wat hij belooft. Daar krijg je zekerheid. Van zijn vaderlijke goedheid. Kortom, zegt het artikel, hij doet ons de nieuwe mens aan en de oude mens uit. Je wordt een ander mens. Je wordt een mens die niet langer wegrent bij God, maar een mens die dichter bij hem komt. Gods woord is niet iets voor erbij, maar Gods woord is voor de basis. Herkennen wij er iets van? Merk je dat de Heere niet alleen maar zo zich naar je uitstrekt, maar dat je daar met heel je hart ook in mee kan komen? Dat hij door zijn Heilige Geest je vernieuwt. Misschien zeg je, zag ik daar wat meer van? Ik zou dat wel meer willen. Dan mag je bidden om de Heilige Geest. Kijk, want God vervult niet al onze verlangens, maar wel zijn belofte. En als er één ding is wat de Heere beloofd heeft, dan is het zijn Heilige Geest. Hij zal die geven als wij daarom bidden. En dan mag je bidden, Heere, ik heb vanmiddag een doopdienst meegemaakt. En ik vat het allemaal nog niet. Maar ik zie daarin uw goedheid en ik wil heel graag dat dat van binnen mijn leven verandert. En dat kunt u door uw geest. Schenk mij alstublieft uw geest. En als de Heere een waarmaker is van zijn woord, en dat is hij, dan zul je de Heilige Geest ontvangen. En dan ga je dus van binnenuit merken. Maar wacht even. Ik dacht het vroeger te redden met mijn spaarpot. En ik vond een auto zo belangrijk. En ik vond wat mensen vonden zo belangrijk. Maar ik merk dat de Heer Jezus steeds belangrijker voor mij wordt. En ik merk dat ik ook mag groeien in zekerheid. Dat het waar is wat hij belooft in mijn leven. Dan hoef je niet te blijven hangen in, och, mocht het staan te gebeuren. Echt niet. Want dan wil de Heilige Geest je laten ervaren dat het waar en zeker is wat hij gezegd heeft. Vind je dat moeilijk? Bid
om de Heilige Geest. Ja, zegt iemand, ik heb er ergens toch ook wel een beetje moeite mee vanmiddag. Want ja, het is natuurlijk wel een kinderdoop. En ik ben zelf als kind gedoopt, maar ja, ik heb het niet bewust beleefd. Mijn ouders hebben voor me gekozen. En de doop berust toch op het geloof. Op een daad van de gelovigen, toch? Staat toch in Matthäus 16, Markus 16. En kijk maar naar de kerk. De uitholling van de kerk. Hoeveel kinderen worden niet gedoopt en komen vervolgens nooit meer in de kerk. Zo weinig echte gelovigen. Ja, ik snap het als je, als je dat lastig vindt. En toch, als je misschien ook een voorstander bent voor de volwassen doop. Zegt de doop nou allereerst iets van mij, van mijn geloof? Of zegt de doop allereerst iets van God? Kijk, als het allereerst iets van God zegt, dan vinden we elkaar daar. Het is allereerst een bevel van hem, een teken en zegel van zijn genade. En daarom onthouden wij onze kinderen er niet aan. Omdat hij de eerste is. Omdat hij in het Oude Testament al liet zien. Ik ben het die al kinderen wil laten besnijden als teken van het verbond. Ik ben het die ze er gelijk bij trekt. Ouders met hun kinderen. Daarom is het toch ook zo mooi om te zien dat God dat verbond doortrekt. En dat voordat die kinderen kunnen denken, zou ik God nodig hebben? Dat God zijn hand al naar hen uitstrekt. Machtig toch? Zijn vragen gaat vooraf aan ons vragen. Zijn beloven komt voordat wij geloven. Het is van levensbelang. Want die doop, ook al zeg je, ja, mijn ouders hebben ervoor gekozen, ik weet er natuurlijk zelf niks meer van. Die doop vraagt om persoonlijke beleving. Die vraagt erom dat wat de Heere belooft ook uitwerking mag krijgen. En wees dan ook eerlijk. Als je misschien met je gedoopte voorhoofd op plaatsen komt waar je niet moet komen. Als je misschien plannen hebt gemaakt voor deze zomervakantie die niet daarmee stroken. Die eigenlijk laten zien dat je hinkt op twee gedachten. Dan is daar de Heere die zegt, ik wil het je geven. Maar wend je tot mij. Loop niet weg, hink niet op twee gedachten. Dan kom je achter de zegen van de heilige doop. Want de doop is geen zandgrond. De doop is geen rustgrond. Maar de doop mag een pleitgrond zijn. Geen zandgrond in die zin dat het drijfzand is. Je gaat erop staan en je zakt weg. Nee, dat is het niet. Het is geen rustgrond. Oh, ik ben gedoopt, dus nou, nu ben ik er. Ik hoef niks meer te doen. Nee, de doop mag een pleitgrond zijn. Dat geldt niet alleen voor de kinderen, maar het geldt ook voor ons. Als wij soms het geloof misschien kwijt zijn. Of als u oud geworden bent, richting het stervensuur gaat. En als u denkt, ja, het komt er wel op aan, want ik ga de Heere ontmoeten. En dan, kan dat wel. Dan is vanmiddag de Heere, die in zijn liefde ons de zegen geeft van de heilige doop. Het is zijn bevel. En de betekenis is dat hij ook u wil reinigen. En het mag beleefd worden. En dat zult u beleven als u bidt om de Heilige Geest. Tot slot. Wat heb je veel verwijderaars. En misschien heb je ze in de opvoeding nog wel eens een keertje nodig. Een stickerverwijderaar. Als kinderen hun stickers op plekken plakken waarvan je denkt, tja. Vlekkenverwijderaar. Tja. Bieten eten met een wit t-shirt bijvoorbeeld. Het kan zomaar misgaan. Insectenverwijderaar, groene aanslagverwijderaar, graffiti, lijmverwijderaar, make-upverwijderaar. Je hebt zoveel soorten verwijderaars. Maar je hebt geen doopverwijderaar. Als we aanlopen tegen ons eigen kwetsbare zondige bestaan. De doop is niet te verwijderen. En misschien denkt u wel aan mensen die eenmaal gedoopt zijn. En nu leven alsof ze er niets meer mee hebben. Die doop die ze meedragen, die betekenis, die kan niet uitgewist worden. Zullen we dan zingend tot God gaan? Die God die zegt, ik ben de Heer. Ik ben uw God die heilig. Ijver voor mijn eer. En open daarom uw mond. Eis van mij vrijmoedig. Op mijn trouw verbond. Al wat u ontbreekt, schenk ik, zo gij het smeekt. Mild. En overvloedig. Amen.
zullen we samen in ons gebed tot de Heere gaan. Heere, dank u wel dat u zelf het bevel heeft gegeven om te dopen. Dat uw opdracht is. Dat zo uw hand over deze wereld gaat en u zo mensen naar u toe trekt. En wat voor mensen. Heere, wij zijn geneigd om met onze eigen spaarpot op weg te gaan. En het wel te redden. Maar ten diepste redden wij het niet, Heere. En wat een zegen dat u naar ons toe kwam vanmiddag. Door het woord in het sacrament. Dat u toekwam naar deze vier kinderen. Naar hun ouders. Hun familie, hun vrienden. Ons als gemeente. En dat u zo bent, Heere. En dan danken we u voor die machtige betekenis van de doop. Dat wat we van buiten zien, dat u dat van binnen ook wil doen. En dat u ons bij uw volk wilt inlijven. Bij die groep die onderweg is, als pelgrims op weg naar uw heerlijke toekomst. We danken u, Heere. En we bidden u of we dat nou ook zo mogen beleven in ons hart. En ook mogen beleven in de keuzes die we maken. U weet het, Heere. Als er misschien dingen zijn waarin keuze gevraagd wordt. Waarin radicaliteit geboden wordt. Waarin we misschien lang hebben gehinkt op twee gedachten. Heere, leer ons te bekeren. En geef dat we als gemeente ook een vindplaats mogen zijn van uw genade. Help ons om elkaar te steunen. Om elkaar bij te sturen. Om elkaar te bevragen en te bemoedigen. Heer, gaat u zo met ons mee. Geef dat, zoals we net ook hebben gebeden, dat niemand van ons zal hoeven te schrikken als we eenmaal voor u zullen verschijnen. Wees in het bijzonder bij de mensen die in hun lichaam merken dat dat moment spoedig is. Menselijkerwijs gesproken dan. Heer, wilt u troosten en nabij zijn. En geef dat die zegen van de doop ook tot zekerheid mag leiden en bevestiging van uw genade voor diegene. Heere, wees ons ook nabij, als we midden in het leven staan en veel hebben wat ons bezighoudt. Bewaar ons ervoor dat we te veel bezig zijn met de praktische dingen van het leven. Geef dat we gericht mogen zijn op de eeuwige dingen. Heere, zegent u ons zo. U weet, Heere, waarin we uw hulp nodig hebben, vandaag en komende week en in de toekomst. U weet waarin we wijsheid nodig hebben. Schenkt u het ons. U weet, als we vragen hebben over onze levensweg, leid ons dan. We bidden u in ieder geval, voor ons allemaal, of u ons uw Heilige Geest wil geven. Dat heeft u toch beloofd, Heere. Schenk ons uw geest en laat uw goede geest ons leiden. Laat het hem uit de Heer Jezus nemen en het ons verkondigen. Opdat wij uw bouwwerk zijn. Een schat. Ja, in een aardekruik. Heere, wees ons zo nabij. Wij vragen u dit. En wij danken u dit. En wij prijzen uw naam. Om Jezus wil alleen. Amen. U mag de Heere dienen met uw gaven. En vervolgens zingen we zo mogelijk staande Psalm 68. Het 10e vers.
Na de zegen zullen de doopouders ze straks meegaan naar de consistorie, waar we kort afsluiten en daarna zullen ze hier voor de preekstoel plaats innemen. Bent u in de gelegenheid om hen de hand te drukken. Ontvangt u biddend de zegen van de Heere. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God de Vader en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Amen.